Nee, er is niets mis met het beeld of met uw ogen. Ik ben blind en ervaar alleen maar de duisternis. Jullie zien daarentegen het ganse beeld in al zijn pracht en veelheid van kleurnuances. Maar ik zie dat allemaal niet. Wanneer het om groente, fruit en bloemen gaat, die kan ik wel ruiken en betasten in al hun verscheidenheid van vormen en hun smaak en geur onderscheiden. Jullie nemen ze waar in al hun kleurenrijkdom en kunnen ze onderscheiden in hun variabele grootte en vormen. Materialen kan ik dan weer voelen aan hun vormen. De seizoenen kan ik waarnemen op gevoel, zoals de lente. Als de vorst en de koude aan het verdwijnen zijn en de natuur volop aan het ontwaken is, dan ruik ik de nieuwe gewassen. De geur van verse regen die alles terug fris en ook opgewekt maakt. In de zomer voel ik vooral de zon, hoe zij er ook mag uitzien. En als ik in de zon zit, voel ik de warmte van de zon, hoe het warmer wordt en nog warmer. En als het echt heet wordt, dan ruiken sommige geuren wel verschroeiend. In de herfst ruist er een hoge, ruime wind en hoor ik het geritsel van vallende bladeren. Stilaan droomt het droevig bos van zwammen als herfstjuweel. Tussen een handvol dunne zonnestralen heeft de zon zich neergelegd. En dat het stilaan kouder wordt. En zo gaan wij langzaam naar de winter. Men zegt dat sneeuw wit is. Ruiken kan ik het niet. Voelen kan ik het wel. En het smelt heel snel door de warmte van mijn handen. Ik kan het proeven, want het smaakt naar water. Mijn outfit. Wellicht zie ik eruit als een clown. Wie zal het zeggen of ik een blauwe of een gele broek aan heb en welke hemden, trui of jas ik draag? Hoe ik er ook mag uitzien, ik weet het niet. Ik zie het niet. Men spreekt van kleuren. Kleuren en nog eens kleuren. Je kunt er niet omheen kijken. Maar wat zeg ik nu? Ja, ik zie geen steek. Daarom beseffen jullie niet hoe fijn het zou zijn om een waaier van kleuren te kunnen zien. Ik zou er ademloos van worden, moest dit ooit kunnen. Graag had ik kleuren gezien. Maar dat gaat helaas niet. Alleen in dromen kan ik kleuren zien. Maar dat is mijn geheim.